Dit is Review Weekly met Rhino en Raoul. Your go-to hub for promotions and entertainment in Suriname and beyond. Review Weekly. Dag en welkom bij een nieuwe Review Weekly. Mijn naam is Raoul. En ik ben Rhino. En we gaan ze weer voor je volgen. Ja, de activiteiten, feiten en gebeurtenissen in entertainment wereld Suriname en beyond. Wat gebeurt er de afgelopen tijd? We merken dat de Surinaamse artiesten een beetje wegtrekken. Ze gaan naar Nederland in verband met Kwaku. We hebben daarnaast ook nog Loutje op bezoek gehad. Wat hebben we nog meer gehad? Gesproken over zomerfestivals. Ook Freddy Moreira die heeft iets leuks gepland. En morgen gebeurt er iets spannends in Suriname. Eigenlijk baanbrekend geschiedenis. Jammer. Want er komt een app. En die app zal functioneren als een streamingdienst. Spannend! Helemaal spannend. En daarnaast hebben we ook nog vanaf deze week Wojski versus Wojski in Theater Thalia. Review Weekly. En ons allereerste item gaat over de Surinaamse artiesten. Ja. Rond deze periode, het is dan zomer in Europa, trekken de meeste artiesten, bandjes, naar Nederland. Op de eerste plaats voor Kwaku, ja. Maar tegenwoordig hebben ze een hele leuke hype bij ervan om meerdere gigs te doen. En sommigen doen zelfs hun welkomstparty, zoals New Style dat vanavond doet in Rhône, Amsterdam. We zagen een aankondiging van THB Moses, die ook de MC is op dat evenement, maar ook vele andere gigs. We weten bijvoorbeeld van Cyril and the More Love Band, dat ze ook meerdere gigs zullen doen, niet alleen in Nederland, maar ook Frankrijk en België zullen ze aandoen. Dus we zullen het wat minder artiesten moeten doen deze dagen. En volgens mij gaat Damaru en de Ghetto Crew ook richting Nederland, want van mij hebben ze ook een tour gepland voor de jongens van Bellekkie Bekkertje. En Kater gaat ook binnenkort naar Nederland, want volgens mij gaat hij optreden in The Box in Amsterdam. En we weten ook dat update ook altijd weer vertrekt. Ja, ja. Dus we gaan het met wat minder artiesten moeten doen deze periode. Maar wanneer ze terugkomt, worden ze weer warm welkom geheten in Sweetie Stranakondria. Review Weekly. Ja, gesproken over zomerfestivals in Nederland. Ook de Nederlandse artiesten zullen het druk hebben. Gesproken over het zomerfestival 2019, ook Nederlandse artiesten zullen het druk hebben. Een van ze is Freddy Moreira, onze eigen Emilio Sedok. Yeah. Hij komt ook uit met zijn mixtape nummer 9. En dat wordt een knaller, want hij mixt natuurlijk de beste hits van het afgelopen jaar. En Freddy die gaat ook toeren voor de zomer. Ja, hij gaat 5 landen aandoen. Hij heeft 51 dagen tour en heeft 77 shows op zijn agenda staan. En wat we nog kunnen vertellen over Freddy Moreira, tegenwoordig is hij aangesloten bij de label van Klasse. Klasse. En over Van Klasse gesproken, nou, we hebben ook de afgelopen week Loutje Laus hier in de studio gehad. En die was de gast bij mij. Ja, het was een complete verrassing. Ze is eigenlijk hier op familiebezoek. Ze wilde even eruit. We hebben er toch kunnen strikken voor een interview. 1 dag voordat ze terug vertrok naar Nederland. En zoals bij mijn collega Reiner natuurlijk in de Factor of Radio 10 Magic FM. Ze is een very down-to-earth girl, merk ik. De vragen zijn ook aan haar gesteld. Maar voor de leuke videocompilatie van het gesprek kunt u deze page blijven volgen. Review Weekly. En we zullen hem zeker posten. Wil je het gesprek zien? Ga naar de Facebook page van Radio 10 Magic FM. En dan kan je dat heel gesprek daar volgen. Ja, vanuit Review Weekly een dikke shout-out. En natuurlijk ook een bossie aan Loutje Laus. Loutje, dat ging heel hard. Heel hard. En wat was de reactie? Kon je dat een beetje peilen van de andere boys? Ik bedoel, ze horen je dan voor het eerst, denk ik. Toen ik het terugkeek achter, zag ik ze flexen. Ik zag Josef helemaal losgaan. Ja. Die boys zeiden, ze gingen me echt hypen. You Weekly. Ons volgende item gaat over iets heel spannends. Suriname staat in de vooravond van een geweldige launch van een app. En deze app, die heet TrackDrip. Ik noem het een historisch moment, want voor het eerst krijgen we dus een eigen app waar artiesten hun muziek eigenlijk daar kunnen plaatsen, een soort van platform, en ze ook nog geld kunnen verdienen. Ja, onze muziekrechten zijn nog niet geregeld zoals dat moet zijn, als in bijvoorbeeld Nederland of Amerika, maar met deze app hebben we wel dan de artiesten weer een push, of er is dan weer een platform waarbij mensen wel daadwerkelijk
geld terug kunnen krijgen, ja. Uitgekeerd kunnen krijgen en een deel van de investering zeker weer eruit kunnen halen. Ja, het is een, ik zal niet zeggen een snelle manier, maar een goede manier om de nodige infrastructuur in place te brengen. Want er moet nog meer gebeuren, maar met deze app kunnen artiesten alvast, 1, ze hebben een platform, 2, ze gaan natuurlijk geld kunnen verdienen in plaats van die royalties die eigenlijk moeten vallen. En wat het leuke is, deze app zal niet alleen operationeel zijn vanuit Suriname. De founders en de mensen die daarachter staan, die hebben hun huiswerk al zo'n beetje gedaan door te gaan samenwerken met Buma. Ja. Er wordt ook nog gemonitord vanuit een bedrijf in Australië. En ze hebben ook nog de lijnen getrokken met de landen in het Caribisch gebied. Het Caribisch gebied heeft ongeveer 44 miljoen zielen. En dat maakt de markt natuurlijk wat interessanter. Dat onze muziek ook daar buiten is, ja. Maar ook de wisselwerking. En zeker dat de mensen in diaspora die bijvoorbeeld in Amerika wonen, in Nederland of op Curaçao of op Aruba, dat ze onze muziek ook dan gewoon makkelijker kunnen volgen. En dat niet alleen muziek zal hier te zien zijn, maar ook video's van toneelstukken, noem het maar op, videoclips. En ja, het wordt something nice. Ik ben benieuwd hoe de launch allemaal eruit zal zien. De launch is dus morgen zondag 7 juli. En dat zal dus plaatsvinden alleen voor uitgenodigden in de bankethal van Hotel Torradica. En vanaf maandag is het officieel een feit. En dan kan je iedere downloaden via je Google Store of iTunes of App Store. Voor de slimmeringen misschien een goede tip. De eerste paar dagen zal de app gratis te downloaden zijn. Ja. En voor de rest, dan moeten we het allemaal gewoon gaan volgen. Dus volg ons ook morgen. Rein en Raoul zullen live vanuit de Torradica de uitzending overnemen on Radio 10 Magic FM. En dan zullen we u in 2 uren tijd de meeste van de activiteiten daar tijdens de launch naar jou brengen live. En dan kan je het natuurlijk ook volgen. Je krijgt de highlights, je krijgt de toespraken en we gaan ook praten met de artiesten en natuurlijk ieder die een mening hierover heeft. Track Drip, we schrijven geschiedenis Suriname. Review Weekly. En we gaan het hebben over de theatervoorstelling Whiskey vs. Whiskey. Deze week is hij in première gegaan in Theater Thalia. Mm. En jullie kunnen het zien. En Whiskey vs. Whiskey gaat over eigenlijk vader en zoon. Vader en zoon, ja. En ze hadden beide talent. Ze konden beide mooi zingen, schrijven. En zo, ze kon niet altijd door één deur. Ik kan bijna zeggen dat ze concurrenten zijn geworden. Ja. Zware concurrenten. De ene had zijn club in aan. Eigenlijk beide hadden hun eigen club. Eigen clubs, ja. En ze maakten beide geweldige Surinaamse muziek. En waarvan we allemaal genoten hebben. En soms als je het allemaal hoort, dan denk je echt gewoon van, die is toch leuk. En die heeft zijn eigen feeling bijgeven. Maar ja, je merkt het, 2 talenten en dat hebben ze niet zo gelaten. Ze hebben het vereeuwigd of vereideld in een theaterstuk. En hebben ze opgevoerd al in Nederland en hij is uiteindelijk in Suriname. Ja, en onze collega Steven heeft al de hele week een verslag gemaakt over dit evenement. En natuurlijk ook een beetje achtergrondinformatie over Max Woysi en natuurlijk Junior. We hebben ook aan Radio 10 Magic FM 2 boeken gehad die we mochten verloten. Bruine bonen met kousenband. En als je zo'n boekworm bent, dan zou je zeker genieten van het boek. Voor de rest, en als u naar de voorstelling gaat, wat zullen we zeggen? Ja, en als je bijvoorbeeld meer wil weten wat bijvoorbeeld dit lied betekent, je bent nog niet gelukkig met een mooie vrouw, een hit uit de jaren 60, dan zou ik je aanraden om deze voorstelling niet te missen. Whiskey vs. Whiskey. Als je daarna heen gaat, geniet ervan. En ben je er naartoe geweest, vertel het na en inspireer anderen. Ja. We gaan het dan afsluiten, deze editie van Review Weekly. Dit is Review Weekly met Rhino en Raoul, your go-to hub for promotions and entertainment in Suriname and beyond. Review Weekly.